Hallo en welkom bij Pauls Model Train Stuff. Vandaag de Aditrans Blue Tiger van Mehano. Deze Amerikaans uitziende locomotief heeft ook in Europa rondgereden. In Duitsland, het dichtstbijzijnde land in ieder geval. En verder geloof ik nog Pakistan of iets dergelijks. Het bedrijf wat deze locomotief gemaakt heeft, is ook vrij snel overgenomen door Bombardier. En ik denk niet dat deze ooit in Nederland gereden heeft. Maar ik heb hier een exemplaar. Het is een goed zware locomotief. Ik heb ook nog allerlei losse onderdelen die er nog op kunnen. Zo, even die weg. Een goed zware locomotief. Deze is al voorzien van een decoder. En ik ben benieuwd hoe die rijdt. Net als als hij rijdt zoals de Class 66 die ik een tijdje terug heb laten zien. Dan zou ik daar heel blij mee zijn. Want ik vond dat die bijzonder fijn over de baan heen ging. Ik ga eventjes mijn spoor aansluiten op dat ik ermee kan rijden. En ik weet in ieder geval dat er een decoder in zit. Ik ben benieuwd hoe die het doet. Hij maakt in ieder geval goed veel herrie op de rollenbank. Hij reageert op de commando's. Ik heb al gekeken, het is waarschijnlijk een Lokpilot Basic 2. Maar het kan ook een Roco of een andere simpele decoder zijn. Ik kan ermee instellen de back EMF, de maximum voltage, verlichting en dat is het. Wat ik op dit moment ook voldoende vind. Ik ga er niet veel meer van gebruiken. Ook achteruit maakt hij een boel herrie. Er zit front- en sluitverlichting op die meewisselt met de richting. Iets wat ik niet makkelijk op camera kan krijgen, maar hopelijk dadelijk wel op de baan. Want natuurlijk ga ik hier een rondje mee rijden. Dus, een goed zware lok. Loopt lekker snel. Ik ga eens even wat wagons zoeken om erachter te hangen. Bedankt voor het kijken. Like, subscribe, reageer en graag tot een volgende keer.